Remco, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Je bent gewoon medekoploper. Ja, maar het zegt niet veel, hè. Zo'n wedstrijdje. Ja, het is een feit. Absoluut. We zijn op de goede weg. Ja. Was het ook een goede wedstrijd? Ik denk de eerste helft dat wij heel goed speelden. Veel druk. Tweede ballen, waar ik denk totale controle. Begin tweede helft ook wel. Daarna zie je dat de kracht niet wegvloeit. En eigenlijk moeten we dan daarvoor proberen om een 2 of een 3-0 te maken. Dan heb je meer rust daarna. Maar je ziet dat we goed kunnen verdedigen en de nul kunnen houden. Ja, zie je eigenlijk dat je gewoon de hele wedstrijd wat dat betreft voor wel onder controle hebt? Ja, want als je kijkt naar echte grote kansen, die hebben ze niet gehad. Ik denk de kopbal van Willem Jansen uit een corner of een vrije trap. In de eerste minuut al. Ja, en van de rest. En jij maakt het nog even een keer spannend. Welke? Die bal, die duel met Benamar, die nog even doorschoot naar Kerk. Oh, ja. Nee, kijk, een inrijding, dat was het eigenlijk. Meer was het. Qua echt gevaar voor de goal niet, vond ik. Maar als je deze wedstrijden dus ook, weliswaar met 1 doelpunt verschil, maar toch over de streep trekt. Als je alles met 1-0 wint, dan kom je best ver, hè? Dat bedoel ik. Ja, zo is het. Maar dit soort wedstrijden gaat het natuurlijk wel om. Nee, het is een hele belangrijke wedstrijd. En ik ben blij dat we er nu weer staan, zeg maar. Dus we kunnen weer een mooie reeks neerzetten. Maar wedstrijden komen snel, dus het is herstellen en weer door. Ja, maar dit was er wel eentje die belangrijk was. Utrecht, ondanks de positie op de ranglijst van Utrecht, maar wel een tegenstander waarvan je denkt van oké, als we deze doorkomen. Ja, natuurlijk wel. Maar de onderschatting zit vaak in de ploegen waar je op papier van moet winnen. En daar moeten we ons voor waken en zorgen dat we er klaar voor zijn om zaterdag Emmen weer te verschalken. Dankjewel. Yes. Succes.